De Maas. Al eeuwenlang een handelsroute tussen Noord en Zuid. Maar het Maasdal kent daarnaast een onbekend, maar uitgebreid netwerk van Oost-West-verbindingen, die een heel eigen geschiedenis met zich meedraagt. Een rivier als route of als grens. We zijn gewend om haar te bekijken in de richting waarin ze stroomt. Maar onderzoek van landschapsarchitect Martijn Blaas, in opdracht van het Sociaal Historisch Centrum voor Limburg, leert ons te kijken in de andere richting. Men moest ook van oost naar west over de rivier heen. En dat deed men niet op willekeurige plekken, maar men zocht die plekken die het makkelijkste toegankelijk waren en waar de rivier het makkelijkst over te steken was. Vaak zie je daar, dat zie je ook in natuurdocumentaires bijvoorbeeld, dat de dieren wat zoekend het water inlopen om te kijken van ja, god, is het hier veilig om over te steken? En als ze eenmaal over de grens heen zijn en naar de overkant gelopen zijn, dan is dat het punt. In een rivierdal ontstaan wegen doordat dieren zich vestigen en zich het gebied eigen maken. En de mens doet het eigenlijk niet anders. Zo'n 1000 jaar geleden was het Maasdal nog een ingewikkeld waterlandschap. Dat bestond uit 1 hoofdgeul, meerdere hoogwatergeulen en veel oude rivierbeddingen. Doorwaadbare plaatsen, ook bekend als fordes, waren noordelijk van Maastricht dé aangewezen plek om het Maasdal over te steken. We staan hier bij een punt waar een heel aantal wegen bij elkaar komen. Vanuit Maastricht, vanuit Hasselt en vanuit Deelze-Mazeik. En die komen hier samen bij een oude voorde van een bedding van de Maas, zoals we die hier ook nog kunnen zien. Het Maasdal ligt tussen Maastricht en ongeveer Stockholm, ligt ingeklemd tussen enerzijds de hoogte van de Hoge Kempen, anderzijds de plateaus van het Heuvelland. En daartussen hebben we dan een Maasdal. Op de grens tussen nat en droog liggen de belangrijkste wegen. En in het midden ligt dan de Maas waar alle transport op plaatsvindt. Bewoners van de dorpen die op de oevers direct aan de Maas, die leven met en van de Maas. Die hebben een focus op de Maas. De Maas is de voorkant van de dorpen in het Maasdal, omdat het is de belangrijkste transportroute en de belangrijkste producten komen ook van die kant. De Maas vormt nauwelijks een fysieke of een sociale barrière en is bij elk dorp eenvoudig over te steken via voetveren en pontveren. Bij lage waterstand zelfs te voet en te paard. We hebben een vorstperiode en dan komt er een grens tussen de dooi in het zuiden en nog blijvende vorst in het noorden. Waardoor in het zuiden eigenlijk al de sneeuw smelt. Er komt een toevoer van water in de Maas. De ijsvloer in de Maas breekt ook al in het zuiden. Dat betekent dus dat die watermassa met inbegrip van ijsschotsen en alles erop en eraan wat die onderweg meesleept, komt tegen de vorstgrens aan. Dus de Maas, die breekt eigenlijk gewoon letterlijk uit zijn bedding doordat hij fysiek niet verder meer kan. Met dank aan die ijsdam en de ijsvloer in de Maas. En die zoekt een andere bedding op. Die stroomt daarbij over. De Maas verlegt dus letterlijk zijn koers. De hoofdstroom die eerst langs Rekum stroomt, komt ineens in het Geuldal te liggen. Daarmee veranderen natuurlijk ook veel Oost-West-verbindingen.
Over het wanneer en in welke etappes de Maas zijn huidige bedding heeft gekozen, bestaat nog geen duidelijkheid. Verbindingen tussen dorpen aan weerszijden van de Maas, maar ook dorpen aan weerszijden van de oude beddingen van de Maas, zijn dus niet altijd even makkelijk bereikbaar. Gewoon om het simpele feit dat het gebied totaal drassig is en ook heel lang drassig blijft. Ze gaan zogeheten spekwegen aanleggen. Dat zijn wegen die zijn niet gewoon traditioneel verhard. Nee, men gebruikt gewoon de natuur om een nieuwe weg te maken. Zo nu en dan worden er bij archeologische opgravingen onder wegen bijvoorbeeld nog gewoon originele spekwegen teruggevonden. Pas vanaf het einde van de 19e eeuw worden noordelijk van Maastricht bruggen gebouwd. Wel zien we dat in de 18e eeuw tussen Maastricht en Berg aan de Maas een basis ontstaat om een doorgaande oost-westroute te creëren. De wegenstructuur van de Oostenrijkse Nederlanden en het Prinsbisdom Luik wordt namelijk sterk verbeterd, behalve in de Kempen. Daardoor verschuiven de communicatielijnen tussen Brussel, Jülich en Keulen naar het zuiden. Zo wordt er immers tijdwinst geboekt. En daardoor zien we ineens een diligenceverbinding ontstaan tussen Brussel, Tongeren, Rekum, Jülich en Keulen. Een verbinding die voorheen, maar ook nadien, niet meer voorkomt in het Maasdal, direct noordelijk van Maastricht. In de 19e eeuw, en dat vangt eigenlijk aan met Napoleon, komen eigenlijk de laatste zwervende structuren in het Maasdal vast te liggen. De wegenstructuur wordt gefixeerd. Om de notoire moeilijk bevaarbare Maas te omzeilen, wordt besloten om de Zuid-Willemsvaart aan te leggen tussen Maastricht en Den Bosch. In het Maasdal krijgen verschillende plaatsen aan de Zuid-Willemsvaart een brug. De Maas krijgt die bruggen niet. Hier in de regio levert de aanleg van de Zuid-Willemsvaart geen economische impuls op. Eigenlijk blijft alles zoals het is en zit er geen ontwikkeling ook in de Oost-West-verbindingen. Ja, het begin van de 20e eeuw krijgen we een grote impact in het Maasdal. Dat begint eigenlijk met de Eerste Wereldoorlog, waarbij Nederland neutraal weet te blijven, terwijl België volle bak bij de oorlog wordt betrokken. Op een gegeven moment besluiten de Duitsers dat het genoeg is geweest aan de grens met Nederland en wordt de dodendraad opgericht. En ertoe dient dat smokkel wordt tegengegaan en dat mannen in de weerbare leeftijd niet naar het veilige Nederland kunnen vluchten. De Eerste Wereldoorlog is eigenlijk het eerste moment in de geschiedenis dat die Maas daadwerkelijk een fysieke grens wordt. Parallel aan de Eerste Wereldoorlog doet de steenkolenmijnbouw zijn intrede. Hij was er eigenlijk wel, alleen nu wordt hij op industriële schaal ontwikkeld in het gebied. En daardoor ontstaat eigenlijk naadloos aansluitend op die Eerste Wereldoorlog een totale ommedraai in het Maasdal. Aan de Nederlandse zijde wordt de staatsmijn Maurits opgericht. Aan de Belgische zijde krijgen we de kolenmijn in Eijsten. En alles is vanaf dat moment georiënteerd op de mijnen. Waar voorheen de Maas de voorkant was van de dorpen,
ontstonden nu ineens twee machtige industriële polen, waardoor de Maas eigenlijk totaal aan belang inboette. Maar daarnaast wordt de Maas steeds meer het afvoerputje van de zware industrie. Dus ook de lokale bewoners die in eerste instantie ook deels afhankelijk waren van wat er op die Maas gebeurde, die hadden daar niks meer te zoeken. Alleen nog voor de markten, de kermis en familiebanden ging men over de Maas. Het netwerk wat zich dan ook als eerste ontwikkelt rondom die mijn is het openbaar vervoersnetwerk. De bus is daarbij een onmisbaar vervoermiddel. Meer dan 100 bussen rollen vrijwel onafgebroken over de Limburgse wegen voor het mijnwerkersvervoer. Die openbaar vervoersnetwerken die ontwikkelen zich dus aan weerszijden van de Maas. En de Maas vormt daarin eigenlijk gewoon de grens. Door de opkomst van de auto gebruiken steeds minder mensen de voetveren. En men kan nog makkelijker de grens over als in de jaren 70 met de E314 en de A76 de verbinding wordt gelegd tussen de zeehavens in België en het Duitse achterland. Na de sluiting van de mijnen ontstaat er de noodzaak tot een grondige economische heroriëntatie in het gebied, waarbij het geluk is eigenlijk dat de Maas van zich doet gelden in 1993 en 1995. Er ontstaat een noodzaak om waterveiligheid weer op de eerste plaats te zetten. En dus ontstaat er in de regio eigenlijk weer heel veel aandacht voor die Maas, voor de kwaliteiten van de Maas en voor hoe men die Maas een nieuwe economische basis zou kunnen geven, zijnde de vrije tijdseconomie. Dat is ook de reden waarom naar verwachting steeds meer kleine oversteekplekken hun plek terug zullen vinden in het Maasdal. Door de eeuwen heen heeft de mens steeds een wisselende relatie gehad met de Maas. Dan weer aangetrokken tot, dan weer afgekeerd van een rivier die hoe dan ook het leven van de lokale bevolking karakteriseerde. Nu, na een eeuw van kanalisering, vervuiling en verwaarlozing, beleeft de Maas een renaissance. In de Maasvallei ontstaat een nieuw landschap waarin mens en rivier elkaar beter kunnen vinden. De aloude verbindingen worden geleidelijk hersteld. En wellicht dat het toenemende toerisme ervoor zorgt dat de blik van de Maaskanter weer meer gericht wordt op Moeder Maas.